Ja, echt een bizar weekend. Echt, ja, echt nog steeds een beetje ongeloofwaardig eigenlijk. Ik had natuurlijk het Europees kampioenschap onder 23 jaar en ik ging er eigenlijk heen zonder verwachtingen. Of in ieder geval ja, wel ja, dat ik alles wilde geven, maar niet met de verwachting dat ik een medaille kon halen en al helemaal niet goud. Dus het is echt ja, bizar, echt bizar. In de eerste partij was ik nog heel zenuwachtig en er stond er ook al tegen een meisje waarvan ik eigenlijk wel wist dat ik van kon winnen als ik fit was, maar wel lastig was. En toen ik daarvan had gewonnen, daarna, bij de tweede partij, dacht ik echt, oké, ik heb hier niks te verliezen. Ik ga gewoon ja, alles geven en ja, aan mijn plan houden en dan ga ik gewoon kijken waar het schip strandt. En toen ging het zo goed dat ik, na die tweede partij stond ik in de halve finale. En toen dacht ik, ja oké, nu kan ik ook wel medaille halen hier. En toen die halve finale won, nou ja, toen stond ik in de finale. En toen ja, dacht ik ook gewoon, ja, gewoon hetzelfde ingaan als de hele dag. Gewoon niks te verliezen, gewoon proberen. En nou ja, dat heeft dus in goud uitgepakt. Ik ga volgende week voor 3 weken naar Japan op trainingsstage. En dat is echt wel een beetje een droom die ik altijd al heb gehad om naar Japan te gaan. Omdat ja, judo komt uit Japan en daar trainen ze toch wel echt anders. En ja, dat is echt gewoon heel gaaf om daarheen te gaan. Maar 3 weken op trainingsstage, dat is gelijk wel heel lang. Maar ja, echt super veel zin in. We gaan ook naar Tokio en er is ook een Grand Slam waar de Nederlandse top die nu senior is daar al mee gaat doen. Dus wij mogen daar gaan kijken. En ja, dat toernooi is echt een toernooi waar je echt ook graag een keer heen wil in je leven. En als we daar nu al kunnen kijken, dat lijkt me echt ook heel cool om daar te kijken. Hey! Dit jaar wilde ik echt mijn laatste jaar junioren gewoon echt alleen maar daarop focussen. En gewoon ja, nog niet te veel kijken naar de toekomst, zeg maar. Maar nu, ja, je doet het altijd wel een beetje. En nu is het ook wel nodig, want volgend jaar word ik gewoon senioren. Maar het is, ja, ik moet gewoon echt proberen om zo snel mogelijk een aansluiting te vinden bij de seniorentop. Ik heb een lastig gewicht, want in Nederland, in dit gewicht waar ik in zit, zijn al een paar meiden die het bij de seniorentop ook al goed doen. En daar zou ik wel ja, tegen moeten gaan vechten. En dat zal in het begin zeker lastig zijn, omdat zij echt al goed zijn bij de senioren. Maar ik ga dat zeker wel proberen. EK-titel, dat is echt, dat zegt gewoon wel wat. Dus dan is dit wel alvast echt een heel mooi begin.